Wat heb je gedaan? Wat heb je gedaan? Uit de viols in de... Dat op 2-takt rijdt. So, we're getting back into our old habits. The Surron needs a little tune on the brakes, as it's bled out over the past 2 years for some reason. It's just refilling them with new Magura blood or proper alternatives. My new local bike shop gave me this blue stuff, so we'll see how long it lasts. I remember not refilling my Aerox once, and I landed up in a ditch not so far from where I live now. Pure coincidence, but yeah, the maintenance is always necessary. We're planning to take the bikes up to Devil Pitt Hill later on, but letting my girl test drive the electric bike on a normal surface first, as it's her first time riding electric. Wat was de vraag gezegd? Dat op 2-takt rijdt. Dat ding is motherfucking nuclear! You telling me that this sucker is nuclear? Je gaat weer aan het draaien, dat is die batterij. Dat is de controller. Oh-oh. Uh-oh. Het ding is wild. Zet het nog gewoon? Niet echt, nee. Maar hou je. So our brakes need to be in perfect condition for that. I already inflated our tires to the right PSI, as we'll be having rocky terrain and only be going off-road. You might remember I shot a video on the Keihin top speed and which impact it had when changing the front sprocket from 8 teeth to 14 teeth. I got so bored riding the bike, I'm changing it back to wheelie mode now. For sure it had a better top speed. We went from 80 km an hour to 96 if I remember correctly. The video is still online, watch the library. But riding is all about having fun, and for some reason there's just more fun on one wheel. Just going over the basics here. Er is iemand onderrijden. Wij komen direct terug, hè. Oh, maar... Ga door. Ik ben op de hond aan het letten. Wat is gebeurd? Daar in een bos, een of andere distel, weet ik veel. Oké, deze zal voor mij moeilijker zijn. Nu krijg je niet. Ja, dus dat gaat het mee voor hem, hè. Ja, Oké, goed, dat beter dan het water, hè.
Ik weet niet waar we gaan uitkomen. En je hebt geen gsm mee? Nee. Godverdomme, geen GPS. Dat maakt niet uit, maar zo dat kunnen we niet van thuis weg. Ja, maar de batterij, als er eens dat oranje begint te worden, Wat? dat lampje, ja. Ja, dan batterij. Ah ja, oké. Ja, dat is risico natuurlijk. Zo gaan we natuurlijk de grond naar een ander stuk van de meter. En ik wil langs de meter, dus komen dus nooit. We gaan ons alleszins niet confronteren. Hoe heb je dat gedaan? Hoe heb je dat gedaan? As the adrenaline wore off, the pain started to appear. We wanted to make sure and went to the hospital. Apparently she injured her ligaments and had to take it easy for a month. Once an adrenaline junkie, always an adrenaline junkie, I guess. It didn't take her long to recover, although she was still in pain while walking. Sitting on a bike didn't seem that bad. The maintenance on the bike and the sprocket change I did on the Cuberg initially was intended to take us up to Devil Pitt Hill. A little spot not many people know or just stopped using over time. The tracks are still pretty clear, and the Devil Pit is still a huge challenge for rookies like us. Destiny naar beneden, je kunt altijd wel terug naar omhoog. Ja. Is het begin van. Oké, wacht, ho. Ik ga wel niet met een bek zien dat ik niet naar beneden ga helemaal. Ik zeg toch, het ging een beetje technischer of jij wel vlak en hard is. Nee, is goed. Oké. Jij wou het, hè. Op die soorten staan met op. Ja. Een beetje meeconteren. Ja. Hey. Ja. En doorkrijgen. Ik heb niet de juiste banden of toch? Ja, oké. Ik heb de juiste banden. Holy moly! Moet ik u weer over even? Ja. Dus die stond 200 deze een vrij zware prijzen. Ja, jij gaat eerst door. Oh, jezus. Dat is zo. Oh, daar is een teken. Ah ja. Ah, voilà. En dan zie je dat gaat daar zo stijlen. Hoge! Ja. Hey, maar hoge! Ja. Hey. Zeg, deze zijn best de moeite waard. Oh, ja, dat is wel mooi, zo. Geen moeite.
Because Sarah already was injured, I decided to take both bikes up through the pit myself. We still had a few challenges ahead though, but this was the worst and most intimidating part. Oh, my. Easy peasy. En ik krijg heel laag. Direct nog even. Ja, wat de vast. Kijk. Ja, want hij is al een kruispunt. Oh, jongen, ja, maar je stopt echt juist wanneer ik... Oh, ja, ketting af. Oh, wow. Ja, ben daar. We already started noticing problems with the loose chain. Changing the size of the front sprocket did make the bike more aggressive, but the chain and bike actually wasn't intended for this. I had a few bike enthusiasts check the chain to remove a link, but they all mentioned this chain didn't have a link and we had to tighten the chain in a different way. Na uw... Dat is dan daar. Maar niet schuin genoeg om dat te doen. Wat? Je bent niet schuin genoeg om die move te doen. Hè. Ja. Nu zal er gewoon omhoog vliegen. As mentioned in the intro, we're just getting back into our old habits. The Sur-ron feels ready for track with its 12-inch wheel setup this year. The Q-Berg pops out to wheelies again, and I already found a solution to tighten the chain to avoid slipping off. Furthermore, I'm stripping all the concrete and little pad here to build a dirt track for the e-bikes. Maybe dig a pond in this section if I get the permits for that. The Aerox needs a complete overhaul and I'm discussing how to approach this with my technician. Next video will probably be a closer look into the Aerox and its current setup versus the new parts I got. Stay tuned for that.